is de week van de provinciale verkiezingen. 18 uur in orde moeten we stemmen en dan moest vanzelfs weten waarom. Het is weer tijd voor... Check! Check, shock en ontdek! Stemmen, dat moet eigenlijk best vaak in Nederland. Eén keer in de 4 jaar hebben we de landelijke verkiezingen. Eén keer in de 4 jaar hebben we de gemeentelijke verkiezingen. En nu is het de week van de provinciale verkiezingen. We moeten zo vaak stemmen omdat Nederland een democratie is. En dat is eigenlijk fantastisch. Want dan mogen we zelfs mooi denken en mooi beslissen. Maar als we al je begint te roepen met te razen, dan gaat het op de kop verkeerd. En daarom hebben we de politiek. Dat binnen mensen die het leuk vinden om plannen te maken. En we mogen die mensen zelf uitkiezen, terug partijen te kiezen, maar de beste plannen. En deze week moeten we de partij kiezen, maar de beste plannen van Friesland. In deze check zien we in het provinciehuis wie politiek plannenmaker Janne Witske de Vries vertelt al iets hoe het Friesland een van de 12 provincies geworden is. En gaat groep 8 van de commanderijen uit Jereveen op visite bij het Woudakkermaal op een Lemmer. Hé, dat hebben jullie toch les nek? Maar eerst! Deze week! Shinky Knecht is in Rusland wereldkampioen shorttrack geworden. In 22 jaar is er in de shorttrack geen Nederlander kampioen geweest. Het was een heel spannende wedstrijd. Shinky kon de Koreaan Park maar correct voorblijven. Knecht is wereldkampioen! Deze week! Als het on een lamke tinkst on zacht en wollig. Maar het kan ek oors. Dit kele lamke zonder wol is vorige week binnen in mijn naam. Het komt haast nooit voor dat een skiep huilendal geen wol had. De skiephouder krijgt zo'n 100 lampjes elk jaar. Dit heb ik nog nooit meemaken. Dus, in 20 jaar dat ik skiep heb ik dit nog nooit gehad. Lampjes hebben we hier nodig om warm te blijven. Liek als dit broertje. We doen een beetje letten naar boeten, dat het een beetje minder koud is. En dan hoop ik dat het goed komt. Deze week! Gevaarlijk juist aan brand. Ook voor de brandwacht. En daarom had ze zelfs goede beschermende kleren aan haar. De pakken van de Friese brandwacht binnen na zo'n hier om vervanging te. De pakken waren lek, de struiping ging eraf. Het werd gewoon een onveilige situatie. De nieuwe pakken binnen zelfs brandwerend en wetterwerend. Maar ook een stuk lichter. Goedkeer binnen ze net, ze kost je zo'n €150 het stuk. Deze week! Er is onderzoek dient naar het aantal kilometers die politici in de auto rijden. De Friese politici maken de meeste kilometers. In 4 jaar hebben ze wel zo'n 1 miljoen kilometer rijden. Ja, het is ook logisch, want wij als Friesland liggen verder van Den Haag en Brussel als andere provincies. De Friese politici die zitten dus een soort in de auto. Maar gelukkig ben ze ook nog wel te vinden in het provinciehuis om plannen te maken van Friesland. Wij troffen daar Janne Witske de Vries. Zij is deputaire. Depu wat? Kom maar in. Goeiedag. Ah, goeie. Wat is dat een vreselijk moeilijk woord, deputaire. Ja, dat is het echt, deputaire. Maar het is wel een hele mooie baan. Dit ziet er ook leuk uit. Als deputaire meest vaak op paard om biegelijk zijn gebouw te openen of een lintje terug te knippen. De regering van Nederland bestaat uit een minister-president die het help krijgt van ministers. Zij besturen het land en praten daarover met de leden van de Tweede Kamer. Het bestuur van Friesland is correct zo opgebouwd. Er is een commissaris van de Koning, een soort van minister-president, die het help krijgt van deputairen, een soort van ministers. Zij praten met de leden van de steden. In gemeentes heeft een burgemeester met wethouders. Zij praten met de gemeenteriën. Janne Witske is nu aan het werk in het provinciehuis. Zit ze hier nou op een iPad te werken? Je zit gewoon alles in. Je zit mijn mail, mijn post zit erin. Ja, mijn Facebook, Twitter. Ik dacht gewoon alles maar mijn iPad. Hé, dat binnen wij van Check op Facebook. Maar een deputaire docht voor zelfs volle meer als Facebook bijhouden en lintjes terugknippen. Wat een groot gebouw, hè? Maar wel goed voor de conditie. Janne Wiesje, en dat om je denken aan Alice. Zij is van Sleert naar het Recliveroen. Respect voor Aliet.
Hey Aliet, zit je mij dan naar de Olympische Spelen of zo? Nee, Reinoud. Ik zal meedoen aan de grote veldslag van 1345. Wat is dat? Reinoud, de slag bij Wijs. Oef. Ja, bij het Reeklif. Onder Isoma vochten de Hollanders chille Friesen. En wat denkst? De Friesen wonnen. En zo voor altijd een eigen zelfstandig loon blouwen. Nou, dat is net heel naar slaggen vanzelfs. Want ja, we zijn gewoon één van de 12 provincies van Nederland. Maar wat is er gebeurd dan? Een heel soort. Om te beginnen. Friesland wie in de betierde middeleeuwen nogal wat oors als nou. Provincies en land zoals we die nou kennen, ja, die wienen er niet. Nee, Friesland, dat wie een gebied. En een gebied dat een stuk groter wie dan de provincie Friesland nou is. Greesland jij erbij. Het hele watergebied onder het begin van Denemarken ta jij erbij. En ik de andere kant op, die ocht in Utrecht, rond Friesland wil terug om het Vlaanderen ta. Hoppakee. Maar gaandeweg nam de macht van de Friesen oor. En waren de Hollanders hield iets sterker. Zo kwamen de oorlogen vanzelfs, liek als die in 1345. De baas van de Hollanders, graaf Willem IV, die moest die macht uitbreiden. En hij stutste mij een hele vloot skippen vanuit Enkhuizen de IJsselmaar oer, of ijs, de Zuiderzee, mag sissen. De waard verschrikkelijk vochten. De Friesen, ja, die wien ijs net goed bewapenen. Maar dat wie hier een voordeel. Want die Hollanders, ja, die hier een hele stoere harnassen aan. Maar die wien zo zwier dat het hier in de sompen ijzerlijk maar hartstikke lastig wie. En zo wisten de Friesen, de Hollanders, ja, waarom die zee in te draaien. Een hele bulte soldaten kwamen om het libben en ik haar baas, graaf Willem IV, die sneuvelde hier. Dus de Friesen wien de winnaar. Oh. Voor even maar, want in 1498, 150 jaar na die grote veldslag hier in Wijs, kwam er een boetenloze hertog, George van Saxen. En hij slagde er wel in om hier de baas te worden. Onder zijn leiding kreeg Nederland wat vragen en aan de provincies insteld. Een van die provincies, ja, dat is Friesland. Niks net grut meer, niks geen eigen loon meer. Gewoon een provincie. 1498 dus. Dat is het hier dat ijs het begin is van de provincie Friesland. En die grutte, sterke, stoere slag bij Wijs? Ach, Reinoud, het is vooral iets voor de skiertisboeken. Nou, ik ben super grutsk op Friesland met het stoere verhaal. Dikke doei! Hallo! Hier zit de vergadering. Dat is mijn collega Hans Konst. Zorgaanbieders. Dan is het zo dat als gevolg van die stelselwijzing bijvoorbeeld van de financiering. Wat is hier dan Nogal. Ze ben hier gewoon het vergaderen over bijen. Deputeren praten heel soort met oormeesken om informatie te krijgen over een onderwerp. Daarom is het heel erg belangrijk om met elkaar te praten. Ja. Nou, wij weten het hier natuurlijk net al zelf. Dus er moest maar een heel soort mensen die er verstand van hebben. We moesten praten om de goede dingen te doen. Hey, Grietje. Die informatie nemen ze mij naar een orenvergaderkamer. En dat is een geheime kamer. Het is een hele speciale serie, maar dubbele door. Omdat het wel geheim blijft, maar wat hier achter deze door gebeurt. Zie? Het waar dan. Hier vergader ik met mijn collega deputeren elke morgen. En waar heb je het dan over? Ja, dan hebben we het over hoe zwaar hebben we ervoor dat iedereen in Friesland aan het werk kan. Dus als het ook van squallen opkomt, dat is dan ook een baan haast. Hoe zwaar hebben we ervoor dat het veilig naar squallen fietsen kist. Hoe zwaar hebben we ervoor dat de natuur hier heel erg mooi is. Nou, dat soort dingen, daar besluiten wij dan over in deze cel.
Ja, politici moeten dus een soort vergaderingen over het bouwen van dieken, zoals de centrale as, over wienenergie, hoe volle en waar zetten we wienmoedendel, maar ook over het wettenbeheer. Het wettenbeheer wordt uitgevoerd door het wetterskip. Maar het wetterskip, wettenbeheer, wat is dat nou eens? Groep 8 van de commanderijen uit Jereveen ging op excursie naar het Woudegemaal op een lemmer. En dat is weer onderdeel van het wetterskip Friesland. Wetterskippen bestaan al heel lang, al zo'n de middeleeuwen. Ze binnen ontstaan om Friesland te beschermen in het wetter. Het wetterskip docht eens 3 wichtige dingen. Ze beschermen het land in het zeewetter troch de zeedieken. Ik zorg het wetterskip ervoor dat er genoeg wetter in de provincie is. Want bij wierte periodes was het wetter voortha, maar bij droege periodes was het wetter graag weeromha. Als laatste houdt het wetterskip het wetter exkien, troch het zuiveren van rioolwetter. Het Woudegemaal jet ek bij het wetterskip. Groep 8 van de commanderijen gie verleden week deel bij dit gemaal om te zien hoe dat nou correct werkt. En dan wordt het 320 graden Celsius. En dan noemen we het oververhitte stoom. Wat leer je hier al, jongens? Hoe het gemaal werkt en door wie het is gemaakt ook. Als het heel erg hard gaat regenen en er staat op het punt om te overstromen, dan kunnen ze dit gaan aanzetten en dan gaat het allemaal naar het IJsselmeer toe. Hij pompt het water uit de polder. Als er bijvoorbeeld een overstroming was, dan pompt hij het water wat op het land ligt, pompt hij naar het IJsselmeer. Ze weten er dus al aardig wat van. Maar hoe werkt dat gemaal nou correct? Het Woudagemaal is eigenlijk een pompgemaal wat het teveel aan water weg kan pompen uiteindelijk naar de zee. Daar is het voor neergezet. Want in de jaren 20 toen het hier is neergezet, toen hadden we hier achter de Zuiderzee. Dus wij pompten eigenlijk het boezemwater, alle teveel aan water, rechtstreeks de zee in. Tegenwoordig zit daar een stap tussen, want het IJsselmeer is daartussen gekomen. Maar het IJsselmeer is een enorm groot reservoir. En uiteindelijk wordt via de sluizen in de afsluitdijk het water toch weer aan de zee teruggegeven. Om Friesland droog te houden bij heegwetter kunnen we dus net zonder dat gemaal op de lemmer. Denk je dat het belangrijk is dat wij steeds gaan een Woudegemaal? Ja. Waarom dan? Anders dan zou Friesland misschien, half Friesland zou misschien onder water staan. Terwijl als er nog een keer zo'n watersnoodramp komt als we een paar jaren terug, dan heb je wel iets handigs om het te stoppen. Ik vind het wel leuk, want het is ook heel oud, dit Wouda-kanaalding. En nou ja, mooi om te zien. Ja, want anders zou het misschien overstromen en ja, dat is dus natuurlijk niet handig. Het Woudegemaal en alle andere gemalen in Friesland binnen tegenwichtig om ze ervoor zorgen dat wij droege voeten houden. Maar weet groep 8 van de commanderijen nou wel wat het wetterskip is? Nou, niet helemaal meer, maar ze hebben het wel goed uitgelegd, maar ik weet niet meer precies om uit te leggen. Dan is het maar goed dat wij nog even op een rijtje zetten. Het wetterskip houdt het wetterskin, chin en op peil. Heel wichtig dus. En daarom ben er speciale verkiezingen voor het wetterskip. Ook deze week. Waar zou Janne Wietska eens op stemmen? Tja. Ja. Dit is het. Dit is de Steertenseel. Deze meisken bepraten 1 keer in de maand de plan van de deputaire steerten. Het is een heel oude zeel. Vroeger werd hier al vergaderen over Friesland. En zo'n vergadering wordt het vaak de hele dag. Zit die stoel lekker? Nee. Het is echt weer. We moeten hier soms de hele dag zitten. En dan begin je heel erg in een wetterskoen. Maar dit is een beetje een rare reg. Ja, dus, maar wij rennen ik wel eens voort. En dan in mijn collega aan het wet. En dan denk ik, nou ken ik wel even om een bakje koffie. Maai dat? Dat maai. Ja, maar dat wel een beetje stil. Ja? Dus dan ging ik hier tussen achterdel. En dan hebben we derde door. Zo, de zus me net heel wat. Ik hier langs. Zo, hier de zus me net. En dan ging ik hier voort. Bij een echte vergadering komt Janne Wietske vanzelfs weer waarom. Maar nu moet ze terug naar weer een orenvergadering. Waar ga je nou heen, hè? Ik ga nu naar Den Haag. Naar de Tweede Kamer. Heel soort succes. Ja, dankjewel.
daar gaat ze. Den Haag, dat is, even zien, 198 kilometer heen, keer 12, want je moet heen en weer weerom, is 396 kilometer. Retourtje Den Haag. Toeters, deksels en trommels waar een broek om zo volle mogelijk lawaai te maken. Honderden squallen moeten op deze manier aandacht vragen voor een groot probleem in ontwikkelingslanden. Maar zo'n 10% van alle bij mij een handicap kinderen naar school ta en verskate school in Ljouwert gaan maaien en een minuut lang zo volle mogelijk lawaai maken als ze maar koeren. En dan, Boordenburgum. De squallen Biedeboorn stier de hele week in het teken van beroepen. Zag je de onderbouw naar de politie. Groep 6 naar een skipswerf en groep 4 en 5 keers van televisie. En hier had er een prachtige reportage over maken en die kunt patiënt op omroepfriesland.nl. Hey Reinoud! Hey Reinoud! Ja, ik ben op een paardwiezer in Beestersweg en het is vanzelfs tijd voor de Scrabble-battle! Hoe zit het met de letters? Wat hast je al maar eens? Doe hast de joker. Frieske team, ben je me klaar voor? Ja! Mag de Bram klaar voor? Helemaal. Je krijgt 3 minuten en de tientje nou in! Ho! Master Bram, het woord is riep. Is dat een goed woord? Hartstikke goed. En wat beschit het woord? Nou, volgens mij is het riep op een bjem, dat het een beetje vriest. Oh, oké. 8. Nog een punt van het Friese team! Je hebt Nienke, ben je er klaar voor? Helemaal. En ben je er klaar voor? Ja! Je krijgt 3 minuten en een tientje nou in! Ho! Juf Nienke, het is een Nederlands woord, het woord is grijpen. Is dat een goed woord? Jazeker. Dan is dat dus 8, 10 plus 6 is 16 punten voor het Nederlandse team! Oh! Wow! Fantastisch! Engelse team, are you ready? Yes. Is Juf Nienke ready? Yes. All right. 3, 2, 1, go! Minuten. Is dat niet spannend? Zeker. 3 minuten. We gaan het helemaal vol maken. Het woord is drive. Het bent nog een punten, maar is het woord goed? Ja, drive is rijden. Dus het woord is goed! Ja! Paardwiezer, Beestersweg. Het woord, zondje punten, dit woord, nog een punten, plus nog een punten is 24. Alle punten zijn goed. 4 bonuspunten is 40 punten! Ja! Wat bezit van de stand? Nou, dat kan ik niet precies vertellen. Mijn 40 punten gaat Beestersweg 3 is hem krijgt net inhellen. Jongens en famkes, net de volle vergadering, maar wel plan maatje, dan check ik je hem. Oren weer. Hallo!